Joop den Uyl was 20 jaar lang het hoofd, het hart en het gezicht van de Partij van de Arbeid. Deze man heeft miljoenen mensen in ons land aan zich weten te binden. Omdat de mensen zich konden vereenzelvigen met zijn taaie strijd tegen armoede, onrecht en maatschappelijke ongelijkheid binnen en buiten onze grenzen. Omdat zij steun gaven aan zijn onvermoeibare inzet om te komen tot een meer gelijkmatige en rechtvaardige spreiding van inkomen en bezit, maar ook van zeggenschap, macht, kennis en cultuur in onze samenleving. Joop den Uyl knokte voor de mensen aan de onderkant, zoals dat heet. Voor de emancipatie en voor de kansen tot ontplooiing van mensen en groeperingen die door gebrek aan macht klein worden gehouden. Joop den Uyl was de stem van de machtelozen. Met hem is een groot man uit ons midden verdwenen. Wat zullen we hem missen? En wat zijn we tegelijkertijd dankbaar voor wat hij voor de mensen en voor de democratie tot stand heeft gebracht. Een vechter, een denker die zijn politiek handelen en zijn intellectuele kracht geheel in dienst heeft gesteld van het streven naar een samenleving die wat menselijker, wat veiliger en wat rechtvaardiger in elkaar zit. De generatie die het nu van Joop den Uyl heeft moeten overnemen, zal met alle kracht ook daarnaar blijven streven. Beter kunnen we hem niet eren.